de president, ik schrijf u een brief bij deze, die u wellicht zult lezen, hoewel u mij niet kent. Vanmorgen kwam de post mij met uw oproep wekken, om naar het front te trekken, als vechter uitgedost. Meneer, al bent u groot, u moet het mij vergeven, maar ik schiet in dit leven geen arme anderen dood. Al stelt het u teleur, ik heb mijn besluit genomen, niet naar het front te komen, ik word een deserteur. Mijn vader stierf als held, mijn broers zijn eens vertrokken, in fraaie wapenroken, ze sneuvelden in het veld. Mijn moeder huilde lang, nu ligt ze onder zoden, daar kan geen bom haar doden, daar is ze niet meer bang. Toen krijgsgevangen zat, heeft men mijn vrouw gestolen, mijn hart, mijn trouw gestolen en al wat ik bezat. Nu sluit ik morgen vroeg de deur naar het verleden, ik ga zwerven door het heden, want zo is het genoeg. Ik trek van noord naar zuid, ik trek door zon en regen, ik loop de mensen tegen en draag mijn boodschap uit. Negeer het kil bevel en weiger om te strijden en weiger om te lijden, blijf uit die oorlogshel. Meneer de president, waarom ons bloed te vragen, ga zelf uw leven wagen als u zo moedig bent. Nee, ik draag geen geweer, geef opdracht aan uw heren mij niet te arresteren, knal mij gewoon maar neer.